I never left. I never left. Voor mijn gevoel zit je nu wel goed in je vel, toch? Maar dat zei ik toen ook. Daarnaast hebben zij helemaal niet kunnen zien wat er echt is gebeurd in januari. Er is net ingebroken. Wat? De camera. Oké, to be honest, denk ik zelf dat deze video jouw meest mooie video is. Het is het meeste jij, want je ziet je vrolijk zijn, maar je ziet ook de realiteit. Oké guys, hier ben ik weer na, wat is het, een maand. Er is heel veel gebeurd. Ja, ik ga het eigenlijk nu allemaal even uitleggen. Oké, laat ik gewoon even beginnen met januari 2021. Oh my god, ik ben in de sportschool. En de handhaven kwam. Oh my god. Oké, let's unbox. Is het nu al zo'n feest? Nou, in januari ben ik verhuisd naar een nieuw appartement. Daar zit ik nu in, mijn kamer. En nou, daar ben ik dus heel erg druk mee bezig geweest. Er komen heel veel dingen bij kijken. Gaswassen, licht fixen. Er waren nog een aantal vieze vlekken op de muur die gefixt moesten worden. Dus zeg maar, ik was er eigenlijk best wel veel mee bezig. En daarnaast heb ik wel gewoon altijd gevlogd. So, I did something. Dark Rachel, it is. Zo, ik dacht er wel over na. Toen dacht ik van, dan ga ik een super chille verhuisserie online zetten. Yeah. Nou, well, die gaat er niet meer aankomen. Door een aantal omstandigheden die zijn gebeurd in januari. Oké, ten eerste heb ik dus een huisgenootje en jullie gaan haar denk ik nog wel vaker zien. Maar het is ook niet raar dat je zeg maar dat het op een gegeven moment je een soort van opbreekt. Wanneer het dan goed gaat voor de buitenwereld, Ja. dat het dan eigenlijk juist niet goed gaat met jezelf. Zeg maar, je doet heel veel en je kan heel veel laten zien. Maar zeg maar, doordat je zoveel aanneemt en doet, zeg maar, het zien is makkelijker dan daadwerkelijk alles hebben gemaakt. Ja. Snap je? En het is heel grappig, want ik zei ten eerste altijd zeg maar dat ik nooit wilde samenwonen met iemand. Omdat ik zeg maar best wel op mezelf ben en ik heb jullie. Ik heb het gevoel zeg maar als ik dan met iemand samenwoon dat ik dan met diegene heel veel ga praten. En dan uiteindelijk dat ik niet zeg maar mijn taken kan afronden voor de dag. Hoe gek het ook klinkt. En daar gaan we verder later op in. Ten eerste verhuizen. Super leuk. Ik heb echt allemaal, nou, je ziet een plant en dan allemaal dingen gekocht. En ik had het hele proces gefilmd, maar al die beelden zijn weg. Maar ik ga zeker nog wel een huistour geven, dus dat wel. Maar er is dus geen procesvideo. Maar ja, in ieder geval super leuk, lekker mee bezig geweest. Kasten in elkaar zetten, bedden in elkaar zetten, schilderijen ophangen. Het ging eigenlijk allemaal best wel lekker en ik zat er best wel in. Het was gewoon lekker, ik weet niet, ook lekker met Char. Dan gingen we lekker bijvoorbeeld in de avond lekker wijntjes drinken en lekker koken. En ik merk heel erg dat ik dat soort van nodig had. En toen op een gegeven moment wat ik ook wilde doen was, ik wilde heel graag naar een huiskliniek gaan met jullie. Ik weet niet, ik kreeg een paar opmerkingen over mijn huid en dat vond ik best wel kut. En mijn huid is ook met, zeg maar, is ook heel erg soort van achteruit gegaan. Dus ik dacht van oké, ik ga gewoon langs een huidkliniek. Dat is ook in de buurt. En nou, ging ik erheen. En toen had ik een peeling face mask en wat andere dingen. Ik ben heel laks erin. Ik ga gewoon naar een huidkliniek en ik zeg van ja, wat moet ik doen? En zij zeggen ja, peeling face mask. En ik denk oké. Wist ik veel wat het was. Mijn huid, ik heb een heel vroeg huid. Dus mijn huid ging helemaal verschilveren. Het was helemaal rood hier geworden. En ik heb gejankt. Ik kan echt gewoon janken. Ja, dat snap ik. Die twee Dat pukkels ik hebben... ook een aanval heb gekregen. Ja, ik ga het ook niet doen. Ik sla een keertje over. Hi, nog even een kleine update over mijn leven. Ik schaam me gewoon echt voor mijn huid. Oké, tijdens de peeling, het brandde. Het brandde. We gingen door, zei nee, is normaal. Nou, het is blijkbaar niet normaal. En ik ging er dus net weer heen. Ze zei zo'n vrouw, ja, dat is niet normaal. Ja, ik weet niet of... Je moet even kijken of het weggaat, want het gebeurt niet vaak. Dus het zou kunnen dat het niet meer weggaat. Ik heb opnames voor NPO 3. Had ik donderdag, heb ik afgezegd. Ik heb echt gejankt. En ik weet dat ik toen van de huidkliniek afkwam. Toen kwam ik dus thuis en ik liep naar binnen. Ging ik een beetje piano spelen. Ik heb nu ook een piano. En al mijn sieraden zijn weg. En ik zit echt zo... Ik bel mijn huisgenootje op, Char. Yo, heb jij mijn sieraden? Zij zo, nee. Ik zo, ja. Je bent ook het op Char op te brengen. Ik dacht, misschien heeft zij er neergelegd of zo. Weet ik veel.
Loop ik naar de woonkamer toe, is mijn laptop weg. Mijn nieuwe laptop die ik toen had gekocht. MacBook Pro 16 inch met i9 processor, extra geheugen, extra grafische kaart. Dat is een onwijs grote uitgave. Een uitgave waar ik zeg maar voor heb gespaard. En ik dacht van dit is leuk, want nu kan ik lekker editen voor YouTube. En dan loopt mijn laptop niet vast. Dus weg. Beelden weg. Wat ik had geëdit, weg. Even een update. Er is net ingebroken. Niks van Charlotte is gepakt. Het is heel apart. Ik heb nog nooit zo'n inbraak meegemaakt. Ik heb überhaupt dit nog nooit meegemaakt. Slot is vervangen. Gelijk gedaan. Het is nieuw. Het is een nieuwe ervaring. En balen. Want jullie weten hoe blij ik was met mijn nieuwe laptop. En überhaupt, ik had daarvoor al mental breakdown over mijn huid. Krijg ik dit ook nog. En ja, weet je, het is... ja, kijk, weet je, het komt allemaal wel goed. Het zijn maar spullen. Ik ben heel blij dat ze niet mijn camera hebben gepakt met al mijn beelden erop. Mijn camera lag dus onder mijn bed. Niet om een reden. Puur omdat ik het op de grond had laten vallen op mijn tapijt. En ik had het toen een beetje onder mijn bed geschoven. Als ze mijn camera hadden met al mijn beelden, dat was heftig geweest. Ik heb wel nog een SD-kaartje, die kon ik niet vinden. Lag die op de grond? Had je die in je harde schijf zitten? Nee, die lag op mijn bureau nu ik erover nadenk. Wat? Dat kan wel even. So well. Beelden zijn zo privé. Ik bedoel, ik zet mijn camera niet uit als ik aan het omkleden ben, want dat edit ik eruit. Maar ik ga er ook niet vanuit dat iemand anders die beelden ooit te zien gaat krijgen. Zo'n raar en naar gevoel dat er iemand in je huis is geweest. Ten eerste heb ik niet echt veel waardevolle spullen in huis. Ik heb geen dure schoenen of tassencollectie of whatever. Het is heel apart, zeg maar, ook omdat je nog maar net, zeg maar, bent verhuisd. Dus ik had mijn inboedelverzekering had ik ook nog niet afgerond. Ik had het wel aangevraagd, maar ik had het nog niet afgerond. Goed begin van het jaar. Vanaf hier kan het alleen maar Omhoog. Oh. En mijn huid is verbrand. Mijn marketingtentamen gisteren verneukt. Nou. Ik heb mijn voedseltentamen niet gehaald. Waarom moet ik het op zo'n harde les leren? Dus dat vond ik zo lastig en daar zat ik echt heel erg mee. En ik vertelde ook nu dit verhaal omdat de mensen die op mijn Instagram volgen en TikTok lijkt het misschien alsof mijn leven heel leuk is. En zeg maar dat het allemaal goed gaat. Maar van binnen ging ik echt kapot. En nu gaat het eigenlijk allemaal soort van een beetje naar beneden. En dan wil ik tijd ervoor maken voor studie. Ja. En dan lukt het niet. Dan ben je toch druk. Ik heb vandaag de hele dag opgeruimd. Maar hoe ziek dat je zoveel tijd moet besteden aan het opruimen? Ja, schoonmaken. Dat is echt het leven van een volwassene. Want toen daarna, vlak daarna, ben ik erachter gekomen dat ik mijn project niet heb gehaald. Een project over waterijsjes, ik weet niet of jullie het hebben meegekregen, maar waar ik zo erg mijn best voor heb gedaan. Dat ik echt zat van, kijk, tuurlijk last minute, maar het is meer van, hoe heb ik dat niet gehaald? En dat was iets van 12 studiepunten, het is meer van, het was allemaal een beetje dat ik echt zat van, wat is er? What is going on? Wat is dit? En met mijn geschilferde huid, ja jongens, met mijn geschilferde huid, ingebroken, belangrijkste project van het jaar niet gehaald, ging het heel slecht. Samenwerkingen die ik had. Ik had bijvoorbeeld voor Loungewear wilde ik heel graag, als ik de bedoeling hadden afgesproken, om een YouTube video online te zetten voor Valentijnsdag. Ik had nog een samenwerking eventueel met Vinted, wat ik zo leuk vond. Zeg maar, en dat heb ik allemaal niet kunnen doen. En ik dacht dan ook van, oh, als ik dus zeg maar zoveel samenwerkingen doe, dan kan ik weer mijn laptop terugverdienen. Dat je door moet blijven gaan. Je moet door blijven gaan, je moet content maken. En wanneer je dat dan niet doet, dan is het dan zo van, Je wil niet in een je zwart faalt gat. in het leven. Ja, dat snap ik heel erg. En maandag heb ik die HST-gesprek op school. Maar ja, je kan moeilijk samenwerkingen aangaan als je niks post. Dus het is meer van, het was even allemaal... En ik zeg het nu gewoon heel eerlijk. En dat was gewoon allemaal gewoon een beetje heel
Ik zat er gewoon echt even doorheen. Maar weet je wat ik heb met YouTube? Ik heb het gevoel dat niet heel veel mensen mijn video's kijken. Ik heb niet het idee dat ik zo'n groot verschil maak. Dat YouTube zoveel tijd in beslag neemt van als het niet goed gaat met mijn studie. Wat is slim. Oké, hi guys. Oké, wat ik nu moet gaan doen is, ik heb dus allemaal dingen gekregen van Gymshark. Een klein kastje met alleen maar de nieuwe launches van Gymshark en de rest bij mijn ouders. En zoals jullie weten zijn mijn sieraden gestolen. En daarnaast zeg maar, werden er ook om me heen zoveel dingen gevraagd. Want ik was ook bezig met opnames voor NPO 3. En dat is zeg maar voor, zij gaan mijn levensstijl vergelijken met iemand die een BBL-operatie gaat doen. Dus het is een soort van een gemaakt lichaam vs een natuurlijk lichaam, sportief lichaam. Daar gaat zeg maar een aflevering over naar... Om heel eerlijk te zijn denk ik niet dat ik zo in het leven sta als ik dat niet had meegemaakt. Dus moest ik dat meemaken, moet je dat meemaken om vervolgens zo in het leven te staan. Dat is dan waar ik er ook over nadenk. Dus dan geef ik wel heel veel op. Ik heb 2 jaar opgegeven. 2 jaar had ik het heel zwaar. Om vervolgens nu dankbaar te zijn. Dus ja, dat is wel heel pittig als je erover nadenkt. Ja. Ik weet niet welke TikTok het nu is. What I eat in a day. Ja, door die opnames kwam ik dus achter dat er iets heel naars is gebeurd in mijn sportschool. En het was allemaal zoveel. Zwaar. Heel zwaar. En mijn hart gaat zo snel. Puur omdat ik allemaal scenario's ga bedenken dat dit ook mij had kunnen overkomen. Dan ben ik... Ik vind het zo kut dat ik er niks over kan zeggen. Rachel, jij bent super sterk. Jij kan dit aan. Jij hebt geleerd om te gaan met dit soort situaties. En je gaat zorgen dat je hier beter uitkomt. Want you're a queen. Eindelijk kom je weer buiten veel seks. Eindelijk! Ik doe het al de hele tijd! Kan het gewoon even allemaal heel veel worden. En dat ik echt even zat van wat doe ik eigenlijk in het leven en wat moet ik doen. En school gaat niet goed en social media, zeg maar YouTube, mijn passie. En daar zit ik dus ook weer mee van, en daar kom ik dan nu weer op, TikTok. Wat ik ook een beetje heb met TikTok, het is een beetje zeg maar een soort van OnlyFans of zo. Ik weet wat gebeurt op TikTok, stays on TikTok. Dus ik heb het gevoel zeg maar dat deze video, dat mensen uit mijn omgeving, dus mijn vrienden het niet zien. Ja. Zeg maar, TikTok mensen zien het, maar voor de rest is het gewoon... Maar je maakt zelf een sfeer op je account. Dat is echt zo. Ik ben enorm gegroeid op TikTok. En dit kwam voornamelijk omdat ik mijn progress heb laten zien in een TikTok. En TikTok ging viraal. Ik ben dik! 200k op TikTok en dan 100k op Insta. Dat is echt fucking bizar. Ik denk dat het gaat gebeuren vandaag. Vandaag? Ja, ik denk het. Nee, hou op. Ja. Echt? En als het vandaag niet gaat gebeuren, morgen. Het is echt waar. Dit weekend. Dit is wel, ik weet echt niet wat er gebeurt. I don't know what's happening. I don't know what's happening. I don't know. It's so weird. It's a weird vibe. Oké, ik heb dus nu 99k op Insta. What the fuck is happening? Yo. Oké jongens, what is happening? Jongens, wat is? Kijk, ik ben nu niet actief op YouTube, aangezien alles. Maar what the fuck is happening, guys? Want jullie moeten niet zo groot maken. Jullie moeten niet meer... Wat is het? Mijn TikTokers niet vinden of je... Als het op dit tempo blijft doorgroeien, heb ik dan bang over de 100k. Hoe gaan we dat vieren? Ik heb morgen om 7 uur 's ochtends training. Het is nu 11:30. Hoe gaan we het vieren? Oké, jongens, jullie kunnen mij niet zien. Oh, ik doe het licht wel even aan. Oké, ik heb 100k! Ja! Oh my god, jongens, dankjewel! Ik moet echt slapen, anders ga ik morgen niet kunnen trainen.
Maar ik ben wel heel dankbaar dat het zo goed ging. En ik vind het heel leuk dat ik zoveel mensen heb kunnen inspireren met mijn verhaal. En ik kreeg zoveel berichten over van wauw, weet je wel, je hebt me gemotiveerd om te trainen. Wauw, je hebt me gemotiveerd om mijn progress ook te delen op social media. Je hebt me gemotiveerd. En ik kreeg zoveel berichten. En ik was echt zo van wauw. En dat is echt een van de mooiste dingen die je kan doen. Andere mensen inspireren en gelukkig maken. Dus daar was ik heel blij mee. Ik vond het wel leuk dat heel veel mensen mijn bericht sturen van er komt weer een nieuwe video. Dat ik echt zat van oh my god. Want ik heb dus niet het idee dat veel mensen mijn YouTube video's kijken. Ik weet dat dat heel gek is. Ik heb nog steeds het idee dat ik YouTube video's maak voor mezelf. I never left. I never left. I never left. I am coming back. I'm coming back. Maar waar was ik ook weer bezig? Film je al? Ja. Het is mooi. Oh, ik weet al waar ik was. Ik was hierboven. En dat er een paar mensen het leuk vinden. Maar ik heb niet het idee dat zeg maar zoveel mensen mijn video's kijken. Dus dan heb ik ook niet het idee van... Ik heb dan ook heel erg snel het idee van oh, mensen gaan het niet doorhebben als ik even niet post. Daarnaast zeg maar, ben ik ook super slecht in plannen. Dus ik merk gewoon dat ik gewoon allemaal dingen door elkaar heen plan. En dat vind ik echt heel lastig. En dat is het allermoeilijkste om dat te combineren met een project. Ik vind het zo stom als ik dan mijn projectgenoten teleurstel. Of dat ik zeg maar, en ik probeer er te zijn en ik probeer mijn best te doen. En dan vind ik het gewoon stom als het me niet lukt. Je bent heel leuk blijven doorposten en alle foto's waren fucking mooi en helemaal het einde. Maar daarnaast hebben zij helemaal niet kunnen zien wat er echt is gebeurd in januari. Zij hebben alleen maar de mooie plaatjes gezien, maar niet de realiteit. En dat is dit. De reden dat ik deze beelden allemaal heb gefilmd is omdat ik wil een beeld laten zien. Een beeld die je niet ziet op social media zelf. Het was een comment en die raakte me zo erg. En die is 33.000 keer geliked van It's hard seeing someone else living your dream life. En dat heeft me zo erg geraakt. Omdat je weet niet hoe het met iemand mentaal gaat. Ik laat de mooie kanten zien. En deze video wordt een kant van mij die ik niet laat zien. Die ik niet laat zien op Instagram. En ik wil mezelf helemaal niet zielig voordoen. Omdat dit is ook maar weer een kant, hè jongens. Nu laat je zeg maar... Zo zie je maar dat ik kan mijn leven aan jullie laten zien hoe ik het zou willen laten zien. En het is heel mooi. Want... En misschien wordt dat ook vertaald naar hoe ik in het leven sta. Maar ik kan de camera nu pakken en zeggen... Oh my god, jongens, ik heb zo'n leuke dag gehad. De sneeuw, oh wat is het mooi. Ik kan zo praten en ik kan dat in mijn vlog zetten. En je denkt, oh my god, she's living dream life. Snap je wat ik bedoel? Dus het is meer van... Oké. Dat is een beetje het verhaal. Dat is een beetje waarom ik zeg maar eventjes weg ben geweest. Misschien, weet je, ik geloof ook sterk dat alles met zijn reden gebeurt. Dus misschien had ik toch echt even een hele zware les nodig om te leren dat ik dus gewoon altijd sowieso alle verzekeringen altijd moet afsluiten. Wie weet help ik een van jullie door dit verhaal te vertellen. Laat alsjeblieft gewoon dingen verzekeren. Nu ik erover nadenk, heb ik in januari zoveel meer creatieve dingen gedaan. Wat ik echt leuk vind om te doen. En daar ben ik echt heel blij mee. En ik ben zo benieuwd hoe deze video gaat uitpakken. Ik ben er wel echt heel... Ik ben toch wel een beetje zenuwachtig. Maar gezonde zenuwen. Gezonde zenuwen. Misschien, ik zit er dus nu ook over na te denken dat ik misschien ook een soort van regeling moet vragen. Want wat ik nu ook heb geleerd is, in het begin dacht ik een beetje van, kijk, heel veel, let's be honest, heel veel YouTubers, heel veel influencers die zitten niet meer, die sturen niet meer. En ik geef ze groot gelijk, omdat je moet altijd blijven doen wat je gelukkig maakt. Als jij al geld kan verdienen met iets wat je gelukkig maakt, waarom zou je dat niet doen? Maar ja, social media is gewoon nog heel nieuw. Dus ik denk dat mensen gewoon heel erg zitten van ja, maar het is niet echt werk. En aan de ene kant, het is gewoon heel mooi werk als je erover nadenkt. Je kan eigenlijk alles doen wat je wilt doen. Maar het is heel moeilijk om te zeggen van jongens, het gaat nu niet goed. En daar heb ik nog steeds moeite mee. En ik wil echt totaal niet zeg maar dat... Ik ga gewoon volgende week een leuke video posten. En het gaat eigenlijk ook allemaal prima. Alleen, er zijn gewoon nog een paar dingetjes waar ik gewoon heel erg mee zit en waar ik mee worstel. En ik denk dat dat ook voornamelijk het mentale aspect is. En ik denk dat ik daar al een soort van altijd heb mee geworsteld. Alleen nu komt het even goed naar buiten en dan kan ik het zeg maar realiseren. Voorheen was mijn afleiding dan fitness. Maar nu is mijn afleiding social media, denk ik.
En het is niet de bedoeling dat ik telkens afleidingen zoek om gelukkig te zijn. Hoi mam. Hi. Hi, hoe gaat het? Ik heb me ingeschreven voor een eetstoorniskliniek. Om duidelijkheid te krijgen voor alles en om het af te ronden. Voor mijn gevoel zit je nu wel goed in je vel, toch? Maar dat zei ik toen ook. Ja, maar wil je dan eerlijk tegen mij zijn, hè? Nee, ja, toen vertelde ik ook hoe ik me eigenlijk voelde. Want ik dacht altijd, ik dacht niet dat ik het had. En nu nog steeds denk ik niet dat ik het heb. En ik merk gewoon... Nee, maar je hoeft het ook niet te ontkennen. Nee, maar dat is heel lastig. Dat is iets, zeg maar, ik zou dat nooit, zeg maar, zo toegeven. Nee. Relativeren is ook goed. Dus gewoon ergens neerzetten waar het hoort. Ik heb mijzelf ingeschreven voor een eetstoorniskliniek. En dat heb ik nooit eerder gedaan. Nooit. Ik dacht altijd hetzelfde. Ik dacht altijd, ik ben goed bezig, ik ben gezond bezig. Op dat moment, toen ik die filmpjes dus van mezelf maakte, dacht ik altijd dat ik mensen kon inspireren om af te vallen. Terwijl ik heel slecht bezig was. Dus voor hetzelfde geldt nu, wie weet, ben ik nog steeds niet goed bezig. Wie weet, want ik heb het wel heel zwaar gehad. Waarom ik zulke kleine momentjes me zo erg laat beïnvloeden. Heeft het nog te maken met eetstoornisgedachten? Heeft het nog daarmee te maken? Dus ik heb mezelf ingeschreven. En daar ben ik eigenlijk heel blij mee. En dan kan ik het hoofdstuk eigenlijk echt afsluiten. En dat ik echt professioneel hulp heb gekregen. Denk ik dat ik misschien automatisch dan ook andere mensen ook beter kan helpen in de toekomst. Als ik mijn studie natuurlijk heb afgerond. En daarna ook nog wat extra dingetjes heb gedaan. Alleen als diëtist combineer niet. Oké, to be honest, denk ik zelf dat deze video jouw meest mooie video is. Het is echt... Het is het meest pure, het is het meest eerlijke, het is het meeste jij. En het is van, je hebt een soort van dagboek voor jezelf gemaakt. Het is een soort van dagboek, inderdaad. I love it. En I love the diary. Also. Het project wat ik niet heb gehaald. Hij zei dat ik gewoon nog een paar dingetjes moest veranderen. Maar je kan het dus nog gaan halen. Ja, maar doordat ik dus zo druk was met andere dingen, ben ik helemaal niet bezig geweest met mijn lichaam. Zeg maar, ik ben eigenlijk zo trots. Ik denk dat dat deels komt omdat ik helemaal geen tijd had gehad om ermee bezig te zijn. Dus dat is ook heel grappig. De opnames met NPO, toen was ze van, waar ben je onzeker? En ik zat echt zo van, oh my god, dat vraag je nu zo'n slecht moment. Want ik heb geen tijd om nu ook nog een mental breakdown te krijgen over hoe ik eruit zie. Even niet. Nee, dankjewel. No thanks. Bedenk één ding die je vandaag kunt doen, maar niet doet, dat een enorm positief effect zou hebben op de kwaliteit van je bestaan. Zeker als dit onderdeel uitmaakt van je dagelijks leven. Ik heb vaak, als ik een leuk idee heb, wil ik het nu uitvoeren, maar het hoeft niet nu. Het kan ook morgen, het kan ook overmorgen. Want als ik het nu uitvoer, dan loop ik weer achter in mijn planning, bijvoorbeeld voor school. Wow. Dat is het. But this is me. And I'm happy. En ik voel me eigenlijk wel goed. Ik even eruit. Even eruit, mop. Ik moest er even uit. Hoi. Hi. Ik kreeg net ineens een mailtje. En ik dacht, ik moet het even tegen jou zeggen. Jameshare heeft me net een mailtje gestuurd dat ze me willen helpen met het terugkopen van mijn laptop. Ja. Wat is dat lief? Ja. Dat meen je niet. Ja. Oh my god. Ja, het is echt... Ik zit nog net tussen van, oh my god. Oh my god, nou. Even serieus. Nou, dit zegt ook wel genoeg, zeg maar, over hun. Ja. Dus dit is een blijvertje hoor. Dit is een blijvertje. Nee, echt, dit is zo lief. It's all going up. We hadden dat gezegd, hè? Wist je nog? Met het wijnglas. Wij zeiden, vanaf nu gaat het alleen maar omhoog. Alleen maar tegen de sky is the limit. Ja, en ik kan niet wachten om meer video's te maken. En ik vraag me af, maar ja, I don't know. Oké, jongen. Editen. Oh, ik kan niet wachten op de editen. Ik ga gelijk al deze video editen. Gelijk editen. Ik heb best wel lang gedaan over deze video, maar quality over quantity, guys. Ik heb ook zoveel berichtjes gekregen als, ben je gestopt met YouTube? En ik zit echt zo, guys, het is het wachten waard. Believe edit Rachel. Het is het wachten waard. Can't wait. Ja, ik heb dus ook een microfoon gekocht. Maar ik weet niet hoe die werkt. That sucks. Hi. Maar zo zie je maar dat, weet je, er gaat één ding mis en je gaat ineens alles negatief zien. Maar ja, dat is dus hetzelfde andersom. Als jij positief in het leven staat,
ga je alleen maar meer positieve dingen zien. Echt, het is zonde als je hier zeg maar een beetje om gaat zitten janken. Kijk, tuurlijk, het is niet fijn wat er is gebeurd. Tuurlijk, heftig. Vooral waar ik niet over kan praten. Even normaal doen, Ray. Even wakker worden. Oh my god, het sneeuwt! I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you've got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too